Goeiedag. Goed. Je bent gek van trein. Ja. Werk je bij de trein? Nee. Zo, dat had mijn dochter had schilderen. Zo, het is net officiële nummer van de trein, maar het is de datum van dat ze het schilderen had in die jaar. En waarom heeft ze dat schilderen? Nou, omdat ik dat mooi vond. Je hebt bij het spoor had ik ook aan het werk met zijn toen met de spoorverdubbeling. Dan ben ik mezelf kraanmeester op een mobiele kraan. En toen met de spoorverdubbeling zei maar die dingen die oerwegen die van sloopt. En daarom had ik dus Andreas Kruis ook naar voren in de tuin staan. Dan ging ik een paar keer vrij, want dan stier je iedere keer naar hier en die stierde dan stierde weer in het paard, dus dan versleepte ik hem met de kraan. En toen het wat opleverde, dan had ik hier gewoon uitvoeren vrij. Ik zei, vrij nog die man van de rest, dat denk ik voor het keer zei, maar ze me kwijt waren. En ja, hier vrij is zei en toen zei de man, ja, waar die weg is, zit je weg. Dus die anders weer voor. Dan ga ik hem weer in de tuin zetten. Maar wat heb je dan met trein? Ik vind het gewoon mag een mooi spel. Ja, het is een hobby. Net als ik nog de laatste jaar waarom die ingaan, want ik op een vliering had ik dus ik een heel model spoor, maar alleen maar rails en een klein mat altijd nog. Moet ik eerst even naar boven doen? Kom je maar Het gaat me echt om het spoor. Ja, het is gewoon klaar, nou ja goed, dat komt dan nog wel eens, maar... Hoeveel meter spoor laat je, denk je? Nou, ik denk wel 100 meter. Ja, dit is uit 10 meter lang zijn, maar dan gaan we naar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. En die kan dik zijn, maar ja, ik denk wel 100 meter spoor met me rijden. Ik hoop dat het echt goed is. Ja, goed en goed. Niks. Ah, dat had het al. Zo, dan zeg je nog eens, ja, de best van je dingen. Zo, dan weet ik het even niet meer. Hoe vaak zit je hier op zolder? Net zo vaak, ik had een tijd. Dat is hem krijgt. Ik kom weinig zijn, maar kijk, ik kan hem bovenop. Dus Daar heb je de tijd nog net van vonden. Nou, in principe nee, ik ben altijd nog aan het werk zijn, maar. Zo mijn vrouwtje die is 3 stomme zijn, maar ja goed. En nog ALS, dat is een rotziekte, maar in ieder geval, ja, en ik mag trouwwerker zijn, maar ik ben nog 63, maar ik kreeg net de kans om eruit te gaan. Zo? Zou je wel willen? Als ik morgen ophoud, koop ik het voor rechts. Ik zeg, geniet me van het leven. Ja, genau, mij maakt het zijn in de familie, van haar familie, ik dat. Maar ten doors. Je mag het wel een beetje vrolijk onderblijven. Hoe dan ook. Hier het leuke was dat je patroon rijden kon? Nou, in die zin, ja, misschien wel, maar in ieder geval jij ermee beginnen maken. Zo, nog even zo. Dus op een of andere manier, steeds maar.